Welkom bij het programma Gewest Friesland. We zorgen daarin Friese reportages die in het nationale programma Van Gewest tot Gewest zitten. Dat doen we together met Johan van der Zee, die jaren lang voor dat programma Van Gewest tot Gewest werken had. Maar vliegen weken hebben we door de skipperij aan, we zullen weer door de skipperij aan. Want wij gaan eerst naar Nanning Bulthuis. Ja. Een oude man. Wij wennen in Huizen. In Huizen, ja. Heb je kostendeergraver ja. In Huizen. Ja. Ja, maar wist ik nog, maak er lietse boordjes, ja. Maar maak ik kunst. Ja, kunst. Ik ben een kunstvier, maar... kunstje. Ja, hoe neemt dat? Volkskunst, houtfietje. Ja. Hij heeft over een soort buiteltje, daar hier een bepaalde naam voor, dat weet ik niet meer. Maar, en hij maakt boordjes dus, hè? Ja. Totterkes. Ja. Wie dat doe ik al beroemd? Nee. Dat is het, nee, dat is dan. Ja, zijn dochter had daar een heel soort van ding. Die had een museum in Huizen, waar haar huid opjochten. Dat zijn beeldjes binnen, dat er, ik hoor zijn boordjes die te zien wie. Ja. Dus die had eigenlijk na de deur van haar huid een monument voor haar huid opjochten. Ja, want nee, zien de is er pas beroemd worden. Ja. Nou treft Stoom, nevens mij, er al in een 90. Ja, die heb je oud. Ja. Ken je someone goed interviewen nog? Nou, Jit. Maar het is wel een heel soort voortgoed, denk ik. Ja. Nou, dat zullen we dus net, maar we zullen wel wat de oorbleven van Nanning Bulthuis. Ja. Ja, goed hè. Dit is Nanning Bulthuis, 90 jaar oud. Hij is geboren in Huizen bij Leeuwarden en hij woont daar nog steeds. Hij was kweker van zijn vak en koster doodgraven. Maar zijn grote hobby was het bouwen van boten. Zoals deze tjotter die hier wordt opgetuigd. Werken met hout, dat is het helemaal voor Bulthuis. 8 jaar geleden bouwde hij zijn laatste boot en nu is hij nog altijd bezig met zijn tweede grote liefhebberij, beeldhouwen. Even wachten. En ik kon hem door voet niet naar verkopen, maar mijn dochter is zo'n groot liefhebber van varen. Ach, vader zei, die moet behouden. U heeft dit schip gebouwd, hè? Ja. Nou, was dat uw vak niet, scheepsbouwer? Ik ben kweker van mijn vak. Maar toen ik een kleine jongen was van een jaar of 4, toen was ik als scheepsbouwer, hoor. Dat moet je niet vergeten. Hoe kwam u daar nou zo bij terecht? Hoe werd een jongen... We hadden een oude scheepsbouwer en die repareerde bij ons in het dorp altijd de schepen, hè? En als die er was, dan ging ik heen naar hem toe en dat was een gemoedelijk manneke. En dan vroeg ik hem hierna, ik handlangde hem wel eens eventjes. En zo heeft hij mij als scheepsbouwer leerd, die deed op het hoofd, hoor. U deed ook het hoofd? Ja. En toen zei ik ook tegen hem, ik zei, hij zei, dat hoor je niet te leren, dat moet erin zitten, Bulthuis. Het zat er bij u in? Ja, zat er, absoluut. Ja, helemaal. Ja. U moet in feite ook verstand van varen hebben. Ja, dat had ik ook. Als jongen van 12 jaar zat ik aan het varen. Anders kun je nooit een schip bouwen? Nee. Hoeveel schepen heeft u gebouwd? Nou, ik heb zeer zeker al wel 20 scholen gebouwd. En 2 tjotters. Ja. Hout is mooi materiaal, hè, om mee te werken. Och, maar als dat eikenhout morgens in het hok lag, hè, want dat doet zo lekker. Dan was mijn dag al goed, hoor. Dat is werkelijk waar. Ja. Nou, even naar het schip kijken, hè. Als u daar nou zo naar zit kijken, wat denkt u dan? Och, dan leef ik. Dan leef ik. Dat is mijn leven. Nog. En ik kan het niet meer doen, maar ik heb uren en uren lijden te branden om die planken krom te krijgen. Och, ik doe het nog graag, als ik het kon. Mislukt het wel eens? Nee, het heeft me nooit een keer mislukt. Daar zou ik voor. Krijgt ze me in het beeld houden, neem ik nog nooit mislukt.
Dat beeldhouden, hè? Ja. Heeft u dan ook een opleiding voor gehad? Nee, helemaal niet. Absoluut helemaal niet. Nee. De vrouw die we een kapstok hebben, en dan heb ik een kapstok gemaakt met leeuwkoppen. En dat besloeg wel aardig. Maar ook bij toeval, want ik lees niet veel de krant, maar bij toeval staat er in de krant een stukje beeldhouwwerk. En dat zie ik sowieso. Ik zei tegen de vrouw, ik zei nou, ik geloof zo goed kan ik het ook wel. En toen ben ik begonnen te beeldhouden. En van het ene viel het andere. En daar ging verder een gereedschap voor. Dat heb ik in een rommelmarkt heb ik een oud buideltje gekocht. Een kwartje. En een gutsje voor een dubbeltje. En dat was mijn werk. Mijn gereedschap. En ik had toevallig zelfs zo'n mesje. U maakt alleen die dingen die u zelf leuk vindt? Ja, anders doe ik het niet. Daar kom ik niet aan en dan komt er ook niks van te landen. Dat interesseert me niet. Nee. Kijkt u wel eens naar beelden van anderen? Van andere beeldhouwers? Ja, heel weinig hoor. Ja. U heeft ook geen contact met andere... Nee, absoluut. Wil ik ook geen contact met hebben. Waarom niet? Nou, dat is tegen elkaar opjutten. En daar ben ik zo'n hekel aan. Want er is bij mij geen minder. En dat gaat onwillekeurig zo. U kunt je niet begrijpen, maar hoe die lui elkaar opjutten. Want dan kan de een het beter dan de andere. En per slag voor reken komt er niks van te landen. Bij het botenbouwen was het erg belangrijk welk hout u ervoor had. Is dat bij dit beeldhouden ook zo? Ja, als ik het lappen ken, dan zoek ik een oude balk uit. Want ik heb daar die 4 beelden hier van binnen. Die van een huisbalk. En dat was prachtig hout. En als je dat treft, dan heb je alle plezier. Want voor het beeldhouden, dan is voor ons het mooiste hout Slavonisch, hè? Wat zegt u? Slavonisch. Slavonisch eiken. Dit is geen eikenhout, hè? Nee, dit is linde. En als u dat nou vergelijkt? Nou, dan heb ik... als dit van eiken was, leefde de helft meer dan nou. Hoe komt dat? Ja, een eikenhout zit meer leven. En dat kun je er niet in leggen? Dat kan je hier niet in leggen. Dat is onmogelijk. Ja. Denkt u wel eens... Ik wou dat ik een opleiding had gehad als beeldhouwer? Nee. Nee, want dan hebben we vaak overschil gekregen. Want het idee wat ik in de kop heb, dat laat ik in de regel nooit los. Want dat hebben ze ook wel eens tegen me gezegd. Een beeld moet goed recht wezen. Dus ja, ik zei, dat is waar. Maar ik zei, dan moet je mij ook eens vragen, maar mij ook eens in aanwijzen wat een recht mens is. En die er niet. Maar kijk, ik hou rekenschap met de mensen die werken. Want de ene houding is anders dan de andere. En daar moet je rekenschap met houden. En dat zit erin. En dat tekent u van tevoren uit? Nee. Nee, dat zien ik aan het hout. Dan denk ik bij mezelf, ja, als ik daar een beetje wegneem, dan heb ik dat beeld. U bent nou 90 jaar. Ja. En u bent nog steeds aan het beeldhouden, hè? Ja. Hoe vaak doet u dat nou nog? Zolang ik ken, doe ik het. Ja. En iedere dag? Nou, iedere dag ben ik niet aan het beeldhouden, hoor, nee. Want er zijn ook wel dagen dat ik het niet doe. Maar daarom zeg ik, heb ik er ook nog even werk met. Want dan heb ik te veel last van het schouder. En dan doe ik het niet. Mooie hobby is het, hè? Mooi werk. Oh, prachtig man. Ik leef erin. Ik leef erin. Nanning Bulthuis, de kracht van Saman Wie, dat er alles wat er leerd had, dat er hem dat zelf leerd had. Dat er dat koe, hè? Ja. En dan weer direct dan een grootschap. Ja,
Ja. Nou, prachtige beelden in Huizen. Het orenonderwerp is ik prachtig en ja, daar moest maar even wat over vertellen. Jelle Hogeveen. Ja. Mij net meer varen. Nee. Ik kreeg van Ian van Schuttevaar telefoontje. Ken je hem daar? Ik wat een bam. Misschien is het nog mogelijk dat die man toch varen wil een keer, want het is een ramp voor deze man. Maar waarom mocht hij net varen? Nou, er weer een nieuwe regeling, evenredige vrachtverdeling. Ja. En op een of andere manier wie zijn skipje te liets, of weet ik wat. Maar hij mocht geen vracht meer nemen. En hij voer zo nou en dan een lietsvrachtje. Dan kon hij nog wat zielen, want hij zielde dan op de IJslandmaan, maar zijn skipje. En dat wie nog krijgt, dan kon hij krijgt een beetje de boel varende horen. Maar nog even eerst de hamvraag vallen we erheen hier. Waarom ben je naar Rotterdam gegaan? Dat zit ik te vertellen. Ik hier een voorgesprek met hem door Luider in Zwolle. En ik kwam daar op het schip en die man hier aangezichtspijn. Die zeggen net uit en die hier een pine die al de verschrikkelijkst. En door wie al duidelijk, hij mag haast net meer varen. Dus hij hier geen telefoon en wat dan ook. Ik hier mijn familie, hier contact. En ik mijn apparaat altijd nog ergens vaart, bel hij mee dan, want dan ging ik er dadelijk in. En dat het weer goed met hem gaat. Nou, dan kreeg ik een telefoontje, hij luidt in Rotterdam. Van de een op de andere moment hebben we een filmploeg besteld, binnen erheen, de oren duizend ook. En toen luidde daar in de Waalhaven. En toen had ik hem vregen, Keo hier even zielen. Wie natuurlijk eigenlijk, nou dat wordt er wel. Dus het zaal erbij en er weer een jongen die hem even daarbij hielp. En toen had hij dan nog even in die haven wat heen west hield. En hij vertelde zo prachtig, maar het was hartstikke duidelijk dat deze man, die zou dit verliezen. Oh, we zullen eerst even naar shit. Jelle Hogeveen in jongetje 79 in de Waalhaven in Rotterdam. De Emanuel van Jelle Hogeveen is een bijzonder scheepje. Het is gebouwd voor de vader van Hogeveen in 1906, maar er kan nog steeds mee gezeild worden. Hogeveen deed het dan ook nog regelmatig, als hij op het IJsselmeer voer. Voor onze opname was hij best bereid om een stukje in de Rotterdamse koolhaven te zeilen. Maar net de 4 loszaken, ja? Normaal zo'n je dit net want, hè? In de haven. Tja, je begrijpt het, maar dan kun je maar ik heb een mooi hier een koert ik net, ja? Want... Nee. Als je op het IJsselmeer vaart, dan ben je alleen, hè? Ja, dan ook het alleen, ja. Maar ja, hier natuurlijk, en dan heb je die flappen maar al hierin, hè? Is dit nou mooi, hè? Ja, dat doe ik toch even, stiert het hier nog knap, hè? Dit is nog het allerbeste, even, zal ik het nog even, hè? Maar je bent de laatste die als vrachtvaders maar zou... Ja, een allerlaatste ervan. Ja. En waarom doe je dat nou, dat Simon? Nou ja, omdat het gewoon mijn hobby, mijn liefhebberij is. Ja, dat ik eigenlijk van leef, hè. Om zo te zeggen. Ja. Want ja, hoor dan nog, ga je deze lief ziet op koekendag, maar het is gewoon je lust en leven nou. Dus omdat je nog het kennen, hè. Want ja, je moet er net de 4 bouwen, het kan zo gebeurd wezen, nou. Maar nou je nog alles goed zien en alles kennen. Ja, maar nu is het je lust en leven nog, hè. En Joost in Boeten? Ja, want stil bakken het wel bij mij. Waarom net? Oh, maar dan steek ik eerst vol in mijn oudheid. Je moet ik er even rekenen als ik alleen nog bij die sloes inkomen. Hé, nou, Ranta, nee, voor en eraf om een 53. Hé, hier heb je... Dat is een grutten, hè? Ja, die moet ik zo eerst.
zeisde al op dit schip, hè? Ja, toen had mijn huis om, toen ik zei, hier doet mijn huis om bouwen hier, hè. Hij ziet er nog schitterend uit, hè? En hij ziet er nog goed uit, net. Nou, dat dacht ik nog wel. Ja, maar er is ik wat omlaag werd, die, hè. Oh, meisje. Zo lang, ach, ga je wel lezen dan. Dan ben je weer aan het peuteren hier, hè. Altijd ver weer en altijd... Ja. Nou ben ik nog weer met mijn rommelgang, maar ja, dan denk je, ach, ja, dan hoeft er misschien nooit weer wat hier, dan gaat de moer eruit, hè. Dan steek je bark voor. In 1977 werd al duidelijk dat Hogeveen zijn vergunning kwijt zou raken. Toen kreeg hij bericht dat hij niet verlengd zou worden. Hij ging nog wel in beroep, maar hij weet nu pas precies waar hij aan toe is, want een paar weken geleden werd zijn bevruchtingsboekje ingenomen. Hij mag niet meer met vracht varen. Toen ik eerst aan boord kwam, mijn zwolle mensen van de commissie naar bij me west. De hoofdman, want die zei, die schepen die kan wel een hartverlamming krijgen. Je viel je opsletten niet. Ja, dat kan je toch begrijpen. Zal lezen we de gewoon dat we naar de beurs gaan en samen helpen fjouweren. Wordt er het boekje daar, helft uit de bak. Hè, want je hebt dan een bevruchtingsboek, dat zei je ik wel weten. Nou, hij zei, je moet hier naar Leeuwarden, want je vergunning is introkken. Ik moet aan die norm komen die zij gesteld hebben en dat weet ik nou niet hier, zo eigen het is. Maar ik heb nou, kreeg ik zelf het bericht dat afgewezen en ik ben niet Zwolle op een beurs. Nou, en de beursmeester die komt bij me. Hij zei, ik heb net zo'n mooi bericht van je Hogeveen, want hij zei, je boek wordt inam en je hebt die, want je hebt net gaan verzinnen. En dat betekent dat je net meer met vracht varen maakt? Nee, in het binnenland niet meer. Nou, je begrijpt wel, boetelaars, dat begin ik maar niet meer hoor, dat die is voorbij. En nou ja, nou kan ik natuurlijk nog omschwabberen, als er nog een reis gelezen bloed, dat mij dan nog dwampergratie. Je mag dus nog wachten tot er wat oerbloot, dat komt Ja, het op del. ja. Als bedelaar mij er nou nog wat steen, als er wat is dat net kwijt kan, nou je kan wel oprekken dat mij wel wat dat zeer de bras zet. Begrijpen jullie dit al, hè? Ik ken er helemaal bij, het is gewoon een schandalige streek. Dat kan je wel vertellen, want als je nou je ganse leven op zo'n ding teruggebracht hebben, en dat ik nou op mijn leeftijd net weet mij, als ik nog een bij een reis gedwaan wil, of dat ik dat net, als dat ik zie, hier kan ik wel met als ik mijn schip roer van onder de haren ken, en dat ik dan zelf bericht uit de Haag krijg waar het wij komt, ja, van de vervoerscommissie, maar het zal uiteindelijk dan toch wel van de regering komen. En die zei, uit kan je mij dat ding, terwijl dat ik eigenlijk bekend steende en alle mensen roepen, alle sluizen en breken, over een prachtschipje, en dat ik dan nog niks meer inladen mij. Nou, ik wil je wel vertellen, dat mag je wel eerst een lied bij zo heen komen, want wat je dan denkt is net zo mooi. Maar hoeveel ladingjes voeren je dan per jaar? Och, verleden jaar, nou hebben we van hier naar net volle die een lange winter al, maar nou ja, een stuk of 10 tolen. Maar dat kind dan nooit betekenen dat er de vracht veert van in de knal komt? Maar dat, nou en hoeveel plekken binnen nou net? Nou ja, dat scheiden mensen maar uit maar 100 om, want ze krijgen daar geen schip meer voor. Je wil eigenlijk gewoon nog een hele beetje terugvaren en Ja. dat maai je net. Nee. Nee, als ik, nou ja, als je heel even toch veer hebben, dus dan heb je toch ik nog wel oorlog zin. Nou, en als je zelf hier binnen ben je niet volle eisend meer. Dus als ik mijn schipje, ik wil nou nog graag maken een helling vinden, want ik smaak ook van onderen.
Nou ja, je weet wel wat het hier wordt kost, dat je wat hellentje, toen gewoon een beetje sap wordt. Nou, en als je dan nog een reisgebouw door en het onderhoud van je schip wordt. Nou dan red ik dat wel. En het is mijn lust en leven ook niet best. En nou, maar in één klap is die. Nou, het is krekker dat ze hier een vlerken opgeknipt hebben, hè. Nou, ik vind het wel vreselijk dat dat nou samen kan. Ik kan het me haast net begrijpen. Dat moet ik eerlijk zeggen, ik snap net hoe dit alle samen goed kan. Ja, en ik ben al 98, dus wij. En uiteraard, er zijn toch een oudere mensen die een beetje zachtjes ronddoen. Ja, en als ze het net helder kennen. Nou, zo, dat liep het toch. Ja, dat zullen wel krekselang gaan. Uiteraard een grotere meerder mee komen. Ja, dan zult Bollenbak absoluut rennen. Hè. Dat zal ik nou persoonlijk wel net meer zo wel aan mij doen, maar dat komt er toch van, hè. Want ja, die toch als met grote kapitale schepen, en die kan ik niet opbrengen. Ja, dan zult er dan toch wel. Ja. Ik hoop dat het toch nog wat veroren. Nou, dat zoek ik nou graag willen dat ik dat nog eens een keer beleven mocht. Och, je hebben net volle verwachting, je weet wel hoe vieren we mijn leven, maar zolang als ik nog zo helder en goed bij ben. Nou, ik wil je wel vertellen dat met dat nou nog eens ook onderzoeken, dat er nog eens iets verwarring in kan. Nou, dat wil toch mijn lust en leven was. Dat wie Jelle Hogeveen, prachtige verhaal. Een echte skipper die zijn leven lang aan boord van zijn skipje wennen hier, het verzwargen hier als wie het zijn eigen band. Ja, maar, het in mijn lust en mijn leven. Ja, precies. Ja. Maar wat weet ik nu zo benijden ben, had er letterlijk nog wel weer vraag voor? Nee. Wij gingen in die tijd die studio-interviews en we gingen voor dit geval we een man van, meer in het ministerie van Verkeer en Waterstaat uitnodigen, meneer Postumus. Kwam oorspronkelijk uit Akrum, hier ooit ook staatssecretaris geweest. En die gingen we van tevoren de reportages gaan letten en die zei, hier kan ik nooit tegenop, maar ik kan niks voor deze man doen. Maar die vond het exact prachtig en zo schrijnend eigenlijk. Maar er was geen uitzondering mogelijk. Dus hij had zijn vrachtbriefje, of hoe dat men neemt, zijn vrachtboekje had er inlevering moeten. En hij kon net meer varen. Ik had letterlijk dat ergens in de polder in Lelystad had het schip gekocht, de Emmanuel. En dat vaart nog. En Jelle die zou er al lang niet meer wezen. Nee. Maar Jelle is dus net in Friesland weer omgekomen? Nee, ik denk wel dat hij wel dan in de Lezenbleun ergens. En maar zijn vrachtvervier, wat is agradië, dat kon niet meer. Heel spiritueel. Het is een programma waar ik nog altijd maar een heel soort nocht onderom denk. Dat ik binnen 3 uur in het filmen. Dus, prachtig programma. We hadden even jongen op Gewest Friesland. Het programma dat er na een week weer is. Bedankt.